5 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De centrale as mag er komen. De Raad van State heeft bepaald dat de Fjouwebaansdijk tussen Niegi en Dokkum online worden maaid. Alle bezwieren van onder andere het Frieske Geer binnen van tafel vagen. De provincie het nut en noodzaak van de dijk voldwaande ontoont. Krimp of geen krimp, er is verlet van de centrale as, zo oordeelt de Raad van State. Ja, de Raad vindt daarvan dat ook al zou die bevolkingskrimp er zijn, er dan toch nog wel een groei van het autoverkeer aankomt. En dat het tot de vrijheid van het provinciaal bestuur behoort om te zeggen dat men dan toch wil proberen om de bereikbaarheid van Noordoost-Friesland te bevorderen. En dat alles behoort tot de politieke vrijheid die het provinciaal bestuur heeft. Blijdschap en verromming ik bij het provinciaal bestuur hoe de uitspraak. Ze zijn overtuigd van het belang van de centrale as. Een project van 300 miljoen euro. Het wacht zien het lang worden, maar ook en ze los met de onlis. Deputaire Poepjes is dan ik een gelukkige vrouw. Economisch wordt het er beter van, sociaal wordt het er beter van. We gaan er nationaal stikken op vooruit hier in Friesland. Wanneer je nou de Skep de Groen in? Eerste treiman van 2012. Dus begin oor hier. Dan beginnen we met het zuidelijke pad bij de Roenwaai bij Gariep. Eind van 2012 pakken we het noordelijke stuk bij Dokkum onderhand. Dan kan de Skep de Groen in. Uiteindelijk is het mogelijk om in 2015, is hij nog net helemaal aan, maar dan kiest er wel echt doorheen naar Riedal. Natuurorganisatie het Frieske Geer is teleurgesteld dat er een Fjouwebaansdijk online wordt. De natuur en het landschap die het opofferen worden aan asfalt binnen de grote verliezers, zo zei directeur Hosper van het Frieske Geer. Wij hebben alleen nog een orenwijze van invulling. Die het beter past in het landschap, die goedkoper wie, die het wat soberder is, die net met alle handen van op- en outritten en viaducten en oviaducten en neem maar op. Maar goed, we hebben altijd al onjong van atten, dus als die sprake komt, dan maken we dus maar snel aan de slag om die dikke zo gauw mogelijk te krijgen. Ondernemers zijn blij met de uitspraak. De basis van succes is een goede infrastructuur. Zij is in het verleden altijd west en dat is hier bij een achterhelle situatie liek te maken. Rug te lopen. En dat is wat er nou gebeurt en dat is hartstikke goed. De meeste bewoners van het tracé binnen goed te spreken dat de centrale as er nou komt. Daar ben ik heel blij mee. Zou dat voor jou budgetten? Meer tijd, sneller. Naar Drachten. Maar dat zou wel mooi wezen. Vooral die richting uit naar Drachten. Dan scheelt dus een heel aan die reistijd. Ik zet een product in die hoeken en dus ik vind het prima. Ik ben er wel blij om. Het schande van de natuur? Ja, op zich wel. Op zich wel, maar ik denk dat de bereikbaarheid van die hoeken in Dokkum dat een stuk verbetert. De basispremie van zwaarverzekerder de Friesland hier stak hem hier maar 3 euro in de maand omheeg. En daarmee komt het bedrag uit op 100 euro. De zwaarverzekerder is maar dit bedrag een van de leegste onbieren die tot nota bekend is. De premie gaat dan wel net vol omheeg. Het bedrag van het wettelijk eigen risico gaat van 170 naar 220 euro in het jaar. En dat soort de maatjes hebben maar hield iets heger wordende zwaarkosten. Sportclub Cambuur heeft door het aanroende boek hier een winsthelft van 184.000 euro. En een jaar eerder wie er nog een verlies van over 1 miljoen. De winst komt voor een gutpad uit een bedrag uit het Spielersfonds. De cijfers binnen toch de accountant nation en inleveren bij de KNVB. De club verwacht dat de cijfers van het rendier ik positief wijzen zullen. Bij een brandjusterjoen in een bed en brochtje in Hieslem is het achterste deel van een workerij vol slijne afbaand. Het wenhoes aan de vakkant is sparrebleun. Dit pad had wel reekskeer oproen, maar hoe volle is op dit stuit nog net bekend. Justerjoen wie er een uitslaande brand in de squadde van het bed en brochtje. Er wien geen gasten, de eigenaars konden veilig uit het huiswaai komen. De brandwachtkorpsen van Warkum en Pargeer moesten met grut materieel uitrukken. Een onkundige wilde staking van Arriva-machinisten is misleren. De werkonderbreking, zo plakfine, tussen 10 en 4 roeren, maar de trein rieden de hele dag gewoon. De werkonderbreking zo plakfine omdat de machinisten het net eens binnen bij het CAO-akkoord dat sletten is met Arriva. De vakboen binnen akkoord, maar blijkbaar binnen gewoon leden het er net mee eens. Ze roepen het personeel op naar een grut werklist te komen, jood. Hey, ik moet rijden. Ga je wel voort? Waar gaan we weg? Gaat u zo weer vertrekken? Waarschijnlijk wel. Nou, dat werklist dat wie het vol, maar de reizigers zien er geen last van. De trein rieden gewoon. Arriva meldt dat de actie van Jood voorbarig is. Deze week werd de uitslag van een ledenraadpleging van de vakbonden bekend.
De animo voor de wilde staking liep het dan ik net goed west te hebben. Het waren er nog. Joen en vannacht kans op mist, soms dichte mist. En de temperatuur die zakt naar 5 graden. Morgen 10 graden, een eerstelijke wind krijgt 3 en 5 en weer een waarschuwing voor dichte mist. En dat is af in deze kwarte uurtje. Je kan dadelijk naar Heer en naar de K-route. Ik meld me maar meer Friesnijs aan ze om 6 uur.